Het is alweer de derde vastelovensdag op rij voor prins Jenne. Een beetje extra energie kan geen kwaad. Ja, om even op te starten is dat wel zo fijn. Zeker als vandaag het hoogtepunt van zijn prinsenschap volgt, de optocht. Ja, we beginnen gewoon met worstenbroodjes. En ja, we gaan er gewoon tegenaan met z'n allen en maak er een mooie gekke maandag van. Prins Jenne is de 67e prins van de gekke maandagsvereniging De Wuilens. En volgens traditie niet getrouwd, thuiswonend en jonger dan 30 jaar. Zeg maar een jonge hond. Maar ja, hoe hou je die in toom? Ja, we hebben een hele grote, zware ceremoniemeester die regelmatig in moet grijpen. Maar voor de grote linienwijd is heel groot. Dat is het uithangbordje van de vereniging. En er zijn afspraken voor gemaakt. Dus wat dat gaat, is het fantastisch. Wow, lekker man. Als de koffie- en worstenbroodjes op zijn, gaat het richting plaatselijke basisschool. Ik denk dat dat wel gezellig wordt, ja. Daar maakt men zich klaar voor de kinderoptocht. Ja, die kinderen die vinden het natuurlijk fantastisch dat de prins even in de klas komt kijken. Want het is toch wel van, oh juf, kijk, daar is de prins. Dus dat is toch wel heel bijzonder, ja. Prins Jenne hoeft niet te vrezen voor zijn opvolging, ook niet op langere termijn. Dat komt wel goed. En waarom bent u vandaag als prins gekomen? Dat ik het leuk vond en dat ik gisteren al gauw prins was. 3, 2, 1, Allah! Na het schoolbezoek en de lunch mag de prins plaatsnemen op zijn eigen wagen. Hij, zijn adjudanten en de raad zien dan de optocht aan zich voorbij trekken. En sluiten daarna natuurlijk zelf aan.